2026, you can afford high-quality thatching services and maintenance. Don't worry, Superior Thatch Masters got you covered. I'm fighting high prices. Get your discount with our QR code. Right? Ja, dat is hier niet dat ons mijn week geel. Die site man, ons is terug, ons slaap hier zalig. Right? Ja. Dat is een geval. Hij is nu recht. Hij is niet meer af. Ik zal hem ingezet. Zoals jullie kan zien. Ik heb laten gezet om te stijgen. En dan is het zo. Je laten. Hij kan loop niet. Hij mag niet lopen niet. Het label is straks, zoals jullie kan zien hier. Of jullie iets wijs. Hier is een tamelijke strijdlak. En we gaan kijken. Ja, dat is hier niet dat als mijn dek geel touwtje. Uitklas steeds verlapas. Zoals jullie kan zien. Baie prachtig. Zoals jullie kan zien. Fijn kopjes. Baie fijn. Verlapas. Dat is gewoon wijs hoe leuk hè. Kok hij nog niet prachtig hè. Ja? Hoeveel meer? So, subscribe by Superior Thatch Masters, Rainbow Repairs, allemaal die dingen. Zoete onze die Volleybos. Opgeruimd. Oké, ons hebben nog een brik, kan jullie zien. Hij is open. So, ons moet nog niet die structuur zoals jullie kan zien. Hij loopt af. En hij moet strijd komen, train, daarbij. Tweede laatste strijd. Daar vanavond op strijd die, dan moet ik strijd operen. So, yan is nou mooi amper schoon. Maar dan maak ik schoon na. Dan gaat het gewoon bizar wees om je nog weer af te veren, af te breken. Steven, net uit zwaar, man. Ja, ons is hier vanochtend. Ons is hier vanochtend om die dag gerecht te maken. Je bent uitgegleed zoals jullie kan zien. Allemaal die buitenstickers nog glad aan die binnenkant. So ons moet nou allemaal die vervangen en recht maken. Die supposed is om hier te wisselen. Die is heeltemal een gemors. En dan gaat ons hij vervangen, die sprayen, recht maken. Zoals jullie daar kan zien, die sticker beginnen. Briga. Dan gaan we opgaan. Hier kan jullie zien nie. Kijk hier. Die sticker is gebruikt van het plastic gebruikt. Maar nu gaat ons het vervangen met